De lange vernijingswerktrein pakt alle keer een 30 houten bielsen en vervangt die in één keer terug beton dwarslezers. Tegelijk wordt de spoorstaven, de rails, vernijdt. De trein kan wel rond 400 meter in toeren van, maar dan is het tarierend werk al dingen. Het spoor tussen Ljouwert en Greens is oud en hier en daar om vervanging taap. De nieuwe spoorstaven is ook een zwaarder profiel. Dit is een USC 54 spoorstaaf en de oude bestaande is een MP 46 spoorstaaf. Nou, u kunt hier al zien dat de bolling in de nieuwe spoorstaaf hier al nagenoeg weg is, met name de rijkant. En dus het was aan vervanging toe. Het spoor voldocht aanstaan een nijste milieu is en het is dwarsemer. Wat verneemt de reiziger ervan? Hopelijk minder verstoringen, meer comfort op het baanvak. En als het goed is merkt u er niets van, reist u gewoon prettig. En dan zijn er minder inderdaad uitvallen van treinen? Het is minder dat treinen af en toe uitvallen, maar helaas onvermijdelijk. 14 kilometer sporen en 8 oorgongen worden vernijd door honderden werkers. Een mega-operatie van ProRail en de oornimmer. Nou, het is zeer bijzonder omdat we eigenlijk gedurende 2,5 week een belangrijk spoortraject Leeuwarden-Groningen buiten dienst hebben. Zodat de passagiers per bus vervoerd worden over een gedeelte van het traject. Vind je nou nog eens wat geks op het spoor? Nou ja, soms komen we niet gesprongen explosieven tegen, ja, klopt. En dat is wel eens even vreemd voor de mensen. Maar over het algemeen wordt er tegenwoordig wel vooraf ook al in de contractvorming van ProRail al vooronderzoek gedaan. Dat is hier ook uitvierd, want het is een risicogebied vanwege de vleenbasis. Maar er is niet van. Oud ijzer en stenen worden recycled, het hout wordt vernietigd. Maar zo'n vernijingstrein liekt het in een klap kleer. Visueel gezien is dat de grootste vernieuwingsklap, zeg maar. Maar nee, er komt nog een heel proces achteraan met mensen die het spoor weer losmaken, vastmaken, temietlassen maken. Op 3 september moet de treinverkeer er wel ons kennen.